zee. Nieuw Koopmanspizzadeeg. Heerlijk kant-en-klaar deeg, vers uit het vriezer. Zo kan iedereen zelf pizza maken. Veilig douchen in 1 dag. Bel Molenaar. Tasty Comedy, een unieke avontuur op de Pinos Scheveningen. De beste kanierpizza en eten van Tom Rammelbeuk. Reserveer op tastycomedy.nl. Een van de meest verfijnde plekken op aarde is op zee. Aan boord van Holland-Amerika-Line. Reis op een sterke manier naar de meest fascinerende bestemmingen. Ontdek meer op cruisen.nl. Ik ben Dennis. Ik ben een ongelukje gehad. En in Shared zijn we samen. Maar natuurlijk wel van ons gezamenlijke pad af, hè? Jullie toch eventjes, hè? Ja, joh. Klein duimpje. Ja, dat is echt toch zo. In Shared werken we allemaal samen aan een eerlijke en voordelige verhaal. In Shared, we all benefit. Hey, laten we hopen dat hij bij een Shared zit trouwens, hè? Ontdek de Noorse fjorden met Holland-Amerika-Line. Vertrek vanuit Nederland en cruise 8 dagen voor €949. Kijk op ontdekcruise.nl. De autoverzekering van Inshared is door Moneyview opnieuw beoordeeld met 5 sterren. Dus bereken snel je premie op inshared.nl. Ja hoor, dat heb ik wel. Dat heb ik wel. Another one tries a duster. Hoor, next lecture. Hoor. Another one tries a duster. Relax, jij kunt hem ook Lekker douchen. Dacia Wat? Duster van Ja, maar dat hoor ik. €14.90. Mijn naam is Paul van Vliet. Natuurlijk staan mijn kinderen in mijn testament, maar ze krijgen niet alles. Zij kunnen straks heel goed voor zichzelf zorgen. Maar ik ga ook wat geven aan die kinderen van UNICEF. Ik zet UNICEF in mijn testament. Want die kinderen die hebben niks. De droom is dat UNICEF op zijn duur overbodig is. Dat het gelijk verdeeld is, dat de disbalans in de wereld. En dat die kinderen waar wij nu nog voor zorgen en waar wij ons nu voor inzetten, dat ze zelf kunnen staan en in hun eigen land op eigen kracht verder kunnen. Met dezelfde mogelijkheden en dezelfde kansen als onze kinderen. Dus ik zou iedereen die nog een testament moet maken, aanraden, zet UNICEF erin. Ja, ik heb haar. Je maakt waarschijnlijk duizenden kinderen bij. En dat moet nog een heel leuk idee zijn, dat je ook na je dood nog aan de toekomst blijft werken. Dat heb ik wel. En ruil uw auto in voor een nieuwe topspeler. Bereken uw transferwaarde op dacia.nl. Bij zo'n Acura houden we van lekker eten. Neem onze nieuwe Pitter notenrepen. Minder zoet, meer bite. Lekker crunchy. En nou? De relatie tussen Orba en haar broer Marco heeft een absoluut toppunt bereikt. Dan denk ik van joh, dan hebben ze interesse in Amerika. Het is overleven. Het is de dag doorkomen. Door middel van een face-to-face hoopt Orba het contact met haar broer te herstellen. Maar is het genoeg voor een nieuwe start? En nu is het echt over. Face-to-face morgen op NPO 1. Goedenavond. Zometeen in onze uitzending. Als terreurgroep IS wordt verslagen, bestaat de kans dat IS-terroristen naar Europa komen. Deskundigen waarschuwen daarvoor. Ik denk ook dat we niet moeten denken dat met het verdrijven van ISIS uit Mosul of uit andere steden in Syrië en Irak, dat ook helemaal gedaan is met deze organisatie. Die is helaas zeer veerkrachtig gebleken. De ouders van de kinderen die zijn omgekomen bij het busongeluk in 2012 in Zwitserland willen een bloedonderzoek van de chauffeur. Ik denk dat hij dan dit onder invloed van die antidepressiva heeft gedaan, zoals moordzaken en massamoorden onder invloed van antidepressiva. En dat zou heel veel verklaren. En hoe denken Nederlanders over Trump of Clinton? Gijs, jij deed onderzoek. Ja, ze gaan voor Clinton, maar zeker niet van harte. Voor veel mensen is dit een verkiezingsrace met 2 verliezers. U ziet het direct na het NOS-journaal met Astrid Kerst.
Goedenavond. Een echtpaar uit Tubbergen wordt verdacht van slavernij en mensenhandel. Ze zouden jarenlang een zwakbegaafde man hebben vastgehouden en laten werken. Dit is het huis waar de zwakbegaafde Jeffrey woonde. Volgens justitie gevangen gehouden en mishandeld. De buren waren bang voor het echtpaar. Uiteindelijk is Jeffrey zelf naar de politie gestapt. En toen pas hoorde Tubbergen dat er zich iets in het dorp had afgespeeld. De reacties van mensen waren geschokt. Mensen zoiets van teleurgesteld, instanties. Ja, en boos. Dat is nu in Amsterdam gebeurde. Van achter de zullen op. Van alles nog wat gebeurt. Dat bleek mij dus ook hier. Daar is een kringloopwinkel. Ze spullen bij ons op, maar boven hadden. Ze zijn altijd netjes en noem maar op. Ik kan er geen één slecht voor opstellen. Bij RTV Oost probeerde de zoon zijn ouders te vergeten. Ja, de man zou zwaar mishandeld zijn, dat is helemaal niet waar. De man zou zo begaafd zijn, is ook allemaal overdreven. Het paar woont aan het einde van een doodlopende straat, een beetje verscholen achter het groen. De oudste zoon woont er nog, de jongste is uit huis. En vanmiddag moest het paar voor de rechter verschijnen in Almelo. Het is heel toevallig vandaag de dag van de mensenhandel. De eerste verdachte, het echtpaar, wordt verdacht dat zij de kwetsbare Jeffrey van zijn 22 tot op zijn 30 in hun gezin hebben opgenomen, gehuisvest, met het doel om hem uit te buiten. Maria en Arend blijven voorlopig vastzitten. Jeffrey is op een geheime plek ondergebracht. Tubbergen op het echtpaar nooit meer wonen. Moderne slavernij in je eigen dorp of op de hoek van de straat. Mensenhandel is dichterbij dan we denken. Zo waarschuwt de nationaal rapporteur vandaag op de Europese dag tegen mensenhandel. Een jongetje op de Dappermarkt, die van zijn 13e, 14e tot zijn 20e iedere dag 6 dagen in de week zijn oom opkruipen. En die 1-op-1 relaties laten eigenlijk zien dat mensenhandel niet alleen criminele organisaties betreft, niet alleen kledingfabrieken ergens in Bangladesh, maar ook in een 1-op-1 relatie en dicht bij huis. Justitie gaat een cipier vervolgen voor poging tot doodslag. Volgens OM heeft hij te veel geweld gebruikt bij het verplaatsen van een gedetineerde. De gevangene was die avond onrustig, sloeg een raam in zijn cel kapot en stichtte 2 keer brand. Voor het personeel reden hem over te plaatsen naar een isoleercel, waar de gevangene zich sterk verzette en waar 1 cipier volgens het OM te ver ging. Hij verdenken ervan dat hij 2 keer tegen het hoofd geschopt heeft van de gedetineerde die later in de nacht is komen te overlijden. Daardoor is ook die gedetineerde overleden? Nee, het schoppen tegen het hoofd is niet geleid tot de dood. Dus we vinden dat het schoppen tegen het hoofd veel te ver ging en we vinden ook dat hij ervoor moet worden vervolgd. Alleen kunnen wij niet zeggen dat dat ook is geleid tot een overlijden. Dus poging tot dood. De desbetreffende cipier was onderdeel van het interne bijstandteam. Een speciaal team binnen de gevangenis dat als dat nodig is, geweld kan gebruiken. Ze kunnen bijvoorbeeld pijnprikkels toedienen, zodat het verzet gestaakt wordt als een gedetineerde daarmee bezig is. Maar het schoppen tegen het hoofd gaat wat ons betreft veel te ver. Hij zit geschorst thuis en riskeert nu zelf enkele jaren gevangenisstraf. De Merwedebrug in Gorkum is al een week dicht voor vrachtwagens en bussen vanwege haarscheurtjes en draagbalken. Maar zaterdag dan begint Rijkswaterstaat met de reparatie. Dat zal duren tot ergens in begin december. En wat we hopen is door met zo'n zwarte plekken te beginnen dat we eigenlijk al eerder het vrachtverkeer er weer overheen kunnen laten. Omdat hij dan al stevig genoeg is. Dus dat we de winkel alweer open kunnen doen tijdens de reparatie. Donald Trump werd opgehitst toen hij seksistische opmerkingen maakte. Dat zegt zijn vrouw, Melania. Het is voor het eerst dat Trumps echtgenoot in het openbaar spreekt. Nadat vorige week een tape uitlekte waarin de president van Amerika seksistische opmerkingen maakt. This is not the man that I know. Trump werd beïnvloed door zijn gesprekspartner, zegt ze. De Nederlandse aardoliemaatschappij schrapt 400 banen. 2 keer